Wat gaan we vandaag doen? Wel, natuurlijk kijken wat is er nieuw in SketchUp 2017. En natuurlijk hoe verloopt het upgrade-proces. En niet onbelangrijk, voordat je zelf gaat upgraden, waar moeten we rekening mee houden. Het zal net iets langer dan 30 minuten duren waarschijnlijk, maar ik ga het zo efficiënt mogelijk proberen te houden. Dus SketchUp 2017, wel, dit is het. En op het eerste zicht, als je met SketchUp 2016 hebt gewerkt, ga je op het eerste zicht dus niet veel nieuws merken. Er zijn wel heel veel veranderingen eigenlijk onder de motorkap veranderd. En dat heeft wel enkele gevolgen. Dus laten we beginnen met het misschien net iets mindere nieuws. Dat voor Windows SketchUp alleen nog werkt op 64-bit. Nu, als je een computer hebt die ook 3-4 jaar oud is, in principe is die ook 64-bit, dus dat zou eigenlijk niet voor velen een probleem mogen zijn. En een ander ding dat veranderd is dat je nu wel een OpenGL 3 videokaart moet hebben. Nu nogmaals, heb je een PC die 3-4 jaar oud is, dan heeft die in principe wel minimum die standaard. Nu, dus SketchUp 2017, net als 16, werkte alleen op Windows 7, 8 en 10. Voor Mac, zelfde voorwaarden, in die zin werkt op 10.8, 9, 10 en 11. En op de nieuwe Sierra. Nu, een van de nieuwe dingen die beschikbaar zijn, is een check-up tool. En met die check-up tool kan je gaan nakijken of jouw systeem, Windows systeem, geschikt is om met SketchUp 2017 te gaan werken. Dus heb je twijfels van, ik ben niet zeker dat mijn computer snel genoeg is of goed genoeg is om met de nieuwe voorwaarden van SketchUp 2017 te werken. Wel, je kan gewoon die check-up tool op voorhand even... En ik ga jullie zo dadelijk de link in de chat sturen, zodat je daarmee kan, als je dat wil. Dus op deze pagina heb je hier download check-up tool. En dat is een apart applicatietje dat je uiteindelijk downloadt en runt. En dan kan je zien, is jouw systeem geschikt voor SketchUp, ja of nee. Nu, het rare is, ik kan perfect met SketchUp 2017 werken en ik runde de tool en ik kreeg eigenlijk geen groen licht. Dus het zou kunnen zijn dat hier wel staat dat er een paar dingen niet oké zijn, maar dat SketchUp 2017 het uiteindelijk wel doet. De PC die ik hiervoor gebruik om te testen is al 3-4 jaar oud, dus ik hoop dat dan voor heel veel mensen het inderdaad ook zal werken. En de tool zal uiteindelijk ook zeggen wat er niet oké is en waar je naar zou moeten kijken. Nu, wat is de reden van de verandering? Wel, eigenlijk is de grafische motor, dus hoe het beeld op ons scherm komt, helemaal nieuw, helemaal veranderd, helemaal mee met een nieuwe standaard die een paar voordelen heeft naar de toekomst toe en er ook voor zorgt dat SketchUp eigenlijk weer net iets sneller werkt. Nu, wat is belangrijk is dat de manier dat het beeld uiteindelijk gecreëerd wordt, nu voor alle plaatsen waar je SketchUp eigenlijk kan gaan gebruiken op dezelfde manier werkt. Dus dat wil zeggen op desktop, zowel op Windows als op Mac, maar ook op de online versie, mysketchup.com, in layout, in 3D Warehouse, de mobile viewers, dus op tablets of smartphones, en in Trimble Connect. Dus je gaat overal dezelfde ervaring hebben, of dezelfde mogelijkheden hebben, zoals in SketchUp op jouw computer is vandaag. De verbeteringen hebben dus invloed op snelheid. Nu, mijn ervaring is dat 2017 sneller is dan 2016. Maar
Of dat lijkt dus niet voor iedereen zo te zijn. Maar mijn ervaring is dat het wel sneller is. En support voor high dpi. Wat wil dat zeggen? Vooral als je overweegt om een 4K of 5K scherm te gaan gebruiken, dus heel hoge resolutieschermen, of mensen die op Mac een Retina scherm gebruiken, zag je in het verleden eigenlijk wel een probleem om je referentiepunten te zoeken of te kijken, heb ik nu het juiste punt? Dus wat je nu ook ziet op een gewoon HD-scherm, dat de referentiepunten ook veel groter al worden aangegeven. Dus dat wil zeggen, als je op een high-definition scherm gaat werken, dat dit ook veel makkelijker en vlotter zal werken dan ten opzichte van 2016 bijvoorbeeld. Een ander ding dat daardoor verandert, door het veranderen van de grafische motor, is dat bepaalde settings onder Preferences OpenGL zijn veranderd. En dingen zoals Use Hardware Acceleration is nu weg. Waarom? Omdat het standaard nu altijd aanstaat en gebruikt zal worden. En wordt het ook makkelijker om de anti-aliasing aan te zetten. En anti-aliasing is de ontkarteling van lijnen. Dus hoe hoger dit zet, hoe fijner de lijnen worden. Nu, dit alleen is ook maar van toepassing voor Windows, niet op Mac. Het verbeteren van de grafische motor heeft dan ook geleid tot verbetering van grafische dingen, zoals transparantie. Dus als je X-ray gebruikt, dan weten we dat het model transparant wordt. Maar nu hebben we enkele extra mogelijkheden. Dus ik heb styles, de huidige style, en ik doe edit. Onder face settings kunnen we nu eigenlijk gewoon ook bepalen hoeveel, X-ray is uit daarom, hoe transparant het model is. Meer transparant of minder transparant. Dus hier kan je mee gaan spelen. Daarnaast kan je ook zeggen, materialen die transparant zijn, zoals die takje, worden transparant getoond of worden niet transparant getoond. En ook de belangrijkste verandering is dat transparantie onder X-ray nu correct wordt weergegeven. Dus hier zie je dat de diepte van objecten gerespecteerd wordt onder de transparantie. Maar als ik eigenlijk switch naar het oude systeem, ga je zien dat bepaalde dingen eigenlijk niet kloppen. Ja. Dus dat is eigenlijk de oude setting, en de nieuwe setting is deze nicer. En die zorgt er dan voor dat de transparantie wel klopt in de diepte van het model. Dus het biedt enkele verbeteringen, en hier gaan we in de toekomst heel waarschijnlijk ook nog meer extra grafische trucjes of mogelijkheden gaan zien. Verbeterde offset resultaat. Misschien had je al ervaren dat, hier ben ik iets vergeten weg te doen. Als je een bepaalde vorm had en je gaat hier offset van doen, dat die vorm een beetje raar werd. Met andere woorden, dit. Nu, standaard, als we offset gaan gebruiken, ga je zien dat het resultaat aangepast zal worden. Dus tot zover is het normaal, maar op het moment dat ik kleiner ga, verwacht je eigenlijk dit. En in 2017 zal dat ook werken. Nu stel dat je toch nog het oude resultaat wil, als je Alt intypt of aantikt, dan ga je zien dat je effectief nog het oude resultaat krijgt. Maar in de meeste gevallen denk ik wel dat je uiteindelijk dit resultaat wenst te bekomen. In 2016 zijn er heel veel verbeteringen geweest aan het referentiesysteem. De belangrijkste waren er eigenlijk aan dat je de pijltjestoetsen links-rechts kon gebruiken om uiteindelijk een as te forceren. Nu, in 2017 is daar nog aan gewerkt en verbeterd. Namelijk, stel dat je hier een schuin vlak hebt en je wil daarop een lijn die
loodrecht op dit vlak staat. Wel, je ziet nu de omtrek van het bovenste vlak wordt magenta. En ik krijg ook een magenta lijn. En dat betekent dat ik nu eigenlijk een lijn heb getekend die loodrecht op dit vlak staat. Kan ik ook forceren met het pijltje naar beneden te gebruiken. Dus dat wordt weer een stukje makkelijker. Ander ding is dat we hebben hier een vlak dat inderdaad schuin ligt. En wat als ik nu een andere rectangle wil tekenen die in dezelfde hoek ligt, in hetzelfde schuine vlak? Wel, dat kan ik nu doen. Dus wat deed ik? Ik start gewoon met rectangle. Ik ga eigenlijk gewoon naar het vlak dat schuin ligt. Gebruik ik het pijltje naar beneden. En wat zie ik nu? Dat ik uiteindelijk rectangles kan gaan tekenen die in dezelfde hoek liggen. Dus als je iets van complexe daken of iets anders wil gaan tekenen, kan dit stukken makkelijker worden door deze nieuwe referentie te gebruiken. Dus wat we eigenlijk doen is gewoon het vlak aanwijzen, nieuwe rectangle aangeven en dan het pijltje naar beneden gebruiken. En daarmee hebben we een vlak dat in dezelfde helling ligt. Verbeteringen. In de vorige presentatie hadden we twee mensen die effectief hier heel blij mee waren, namelijk de mogelijkheid om de kleuren aan te passen van het assensysteem en de referenties. Dus op Windows, Window menu Preferences, op Mac is het SketchUp menu Preferences. Dus wat kunnen we doen onder Accessibility is de kleur van het assenstelsel aanpassen. Dus ik had dit van vorige week nog, of van de vorige presentatie aangepast. Dus, excuseer, ik kan nu gewoon elke kleur kiezen die ik wil voor mijn assenstelsel. Wat wil dat zeggen? Mensen die kleurenblindheid hadden, niet verschil zagen tussen rood en groen, of groen en blauw, of rood en blauw. Wel, ik kan vanaf nu deze kleuren gewoon zelf aanpassen. En hetzelfde voor de referenties naar magenta of cyanenkleuren. Ander ding dat verbeterd is file location. Dikwijls was de zoektocht: waar staan mijn modellen, waar staan mijn components, waar staan mijn materialen, waar zitten mijn plugins. Wel, hetzelfde onder preferences heb je nu file. En krijg je eigenlijk gewoon een lijst van waar alles staat. Wil je gewoon weten, of gewoon de folder openen, klik je op dit icoontje en gaat de folder open. En wil je de folder locatie aanpassen, klik je op dit icoontje en geef je een nieuwe bestemming aan waar je uiteindelijk die folder wilt. Dus op die manier wordt het ook makkelijker om terug te vinden waar staat uiteindelijk wat. Alle logins die er bestaan, dus zowel voor CD Warehouse als voor Extension Warehouse en voor Trimble Connect, kan je nu gebruiken met of het bestaande login met een Google-account of met een Trimble-account. Nu, wat is Trimble Connect? Is momenteel eigenlijk nog altijd een product in testfasen, maar je kan het wel volledig gebruiken. In die zin dat Trimble Connect eigenlijk gewoon een soort cloud samenwerkings systeem is waarbij je met meerdere personen eigenlijk samen kan werken aan een project. Dus eigenlijk, je kan het een beetje vergelijken met 3D Warehouse, alleen laten we zeggen, dit is dan de professionele versie waarbij je ook jouw modellen eigenlijk in de cloud stockeert. Maar de mogelijkheid hebt om het dan te delen met anderen.
de mogelijkheid hebt om andere bestandsformaten in te laden van andere pakketten, Revit, AutoCAD, IFC, noem het maar op. Dat je mensen bepaalde to-do's kan geven, opmerking geven aan een model. Dus eigenlijk is het een basisvorm van BIM. Dus je gaat samenwerken aan een model door verschillende personen en dan alle informatie samenvoegt. Maar wat zien we hier? Dat we hier eveneens ons model online zien. Ik kan daar opmerkingen op zetten, ik kan daar afmetingen meten, opzetten, mensen opmerkingen geven van hey, dit moet je veranderen, whatever. Dus op die manier wordt het mogelijk om met meerdere aan één project te werken, aan één model te werken en alle informatie van een project samen te voegen van alle disciplines. Dus eigenlijk gewoon een basis BIM oplossing. Wil je Trimble Connect testen? Dat kan momenteel. Je kan gratis een account aanmaken en in de toekomst wordt dit wel een betalende service per maand. Andere verbetering is het beheer van plugins. Vooral voor mensen die heel wat plugins gebruiken, gaat dit een hele verbetering zijn. In die zin, vroeger moest je preferences, plugins en dan in een onhandig venstertje dingen gaan aanpassen. Maar nu hebben we Extensions Manager. Vervangt het vorige venster, maar is net iets praktischer. In die zin, je ziet duidelijker welke plugins dat je gebruikt, welke er actief zijn en wil je er eentje deactiveren, klik je gewoon hierop en apply, herstart SketchUp en de plugin is niet meer actief. Wil je hem actief maken, hetzelfde, enable, apply changes, herstart SketchUp. Daarnaast is het ook makkelijker te zien welke info er is de plugin oké, goedgekeurd en zo verder. En is het ook makkelijker om updates rechtstreeks hier te installeren. Alle plugins die via DD Extension House door Trimble goedgekeurd zijn, ga je ook automatisch via deze weg kunnen updaten. Dus maakt het net iets makkelijker als er iets fout gaat, je hebt een crash, je wil zoeken waar het aan ligt, is het gewoon makkelijker geworden om te zeggen disable en kijk wat er dan gebeurt. Iets onzichtbaar, maar ook weer een verbetering is dat alle interfaces vanaf nu Chromium gebruiken. Dus misschien weet je dat niet, maar heel veel van de interfaces, zoals wat je net zag met Trimble Connect, zoals je hier ziet met Extension Manager, dit is eigenlijk gewoon een webpagina waar we naar kijken. Maar het probleem was dat op Windows je Internet Explorer helemaal up-to-date moest zijn, of op Mac jouw Safari helemaal up-to-date moest zijn, want hier en daar gaf het dan problemen als dat niet zo was. Met het gebruik van Chromium zijn in principe al deze problemen opgelost en is de ervaring tussen Mac en Windows in principe voor de plugins ook helemaal hetzelfde. Wat is er nieuw in layout? Wel, laten we beginnen met dit model even naar layout te sturen. File, send to layout. En in layout gaan we dan even een A4'tje selecteren. Deze pagina ga ik snel even kopiëren. En dan gaan we uiteindelijk de views die ik had aangemaakt even activeren.
Dus het plaatsen of het aanpassen van afmetingen is verbeterd. Wat is de belangrijkste aanpassing? Is eigenlijk het volgende. Stel dat je nu beslist van, ik wil eigenlijk mijn tekst toch nog ergens anders. Kunnen we nu gewoon dubbelklikken en hebben we de mogelijkheid om het tekstvlakje eigenlijk gewoon te verslepen. Er zijn een paar standaard plaatsen die als suggestie worden gegeven. En nu kan je gewoon deze label zetten, plaatsen waar je zelf wil. Ook al hebben we kleine afmetingen. Dit gebeurde al in 2016 en dat de afmeting daarnaast wordt geplaatst. Maar nu kan je hier ook buiten de standaard voorgestelde plaatsen een eigen locatie aangeven waar je uiteindelijk die afmeting wil. Nog iets anders. Ik moet wel even verplaatsen. Wat mogelijk is, stel ik zet mijn lijn eigenlijk, of de afmeting in mijn 3D-model. Nu heb je die standaard voorstellingen. Maar als ik Alt inhoud, dus Alt toets, dan kan ik eigenlijk gewoon de hoek, bij wijze van spreken, of de richting dat ik de afmeting wil, zelf bepalen. Dus biedt weer net iets meer flexibiliteit en mogelijkheden naar waar je uiteindelijk jouw afmetingen wil gaan plaatsen. En hoe die er uiteindelijk moeten uitzien. Een andere functie die nieuw is wat we in SketchUp natuurlijk ook hebben, is offset. Dus we kunnen nu gewoon offset doen binnen layout. Wat maakt het dan weer mogelijk om weer net iets makkelijker en sneller 2D grafiek details toe te voegen in je SketchUp model. En hierdoor wordt layout eigenlijk een bijna volledig 2D tekenpakket ook, wat andere pakketten makkelijk zou kunnen vervangen. Door de update die er gebeurd is in SketchUp aan de grafische motor, is natuurlijk ook dit gebeurd in layout. Dus als ik mijn SketchUp model eigenlijk view open in layout, gaat het ook sneller gebeuren, gaat sneller reageren. Het laden gaat weer net iets sneller. En het browsen tussen de pagina's gaat daarmee ook weer net iets sneller. In ons layout document kunnen we ook exporteren als een DWG DXF. En die is veel verbeterd in die zin dat als je dit vroeger exporteerde, had je gewoon één SketchUp, één view in bijvoorbeeld AutoCAD en had je verschillende views naast elkaar van het model, wat de pagina's waren in layout. Nu krijg je view tabs en evenzeer worden alle beelden, of alle views die je hebt, correct verschaald naar paperspace, dat je uiteindelijk bijvoorbeeld in AutoCAD zou willen gebruiken. Heel mooi is dat heel veel gevraagd werd, is hoe kan ik een tabel invoegen in layout. Nu, het was daarvoor ook mogelijk met enkele tussenstapjes en trucjes. Maar nu kunnen we gewoon in 2017 zeggen, insert tabel. Ik geef aan hoeveel rijen of kolommen ik wil. En daarna geef ik ook aan hoe breed of hoe hoog dat ze moeten zijn. Zodan dubbelklikken op die tabel kunnen we de tabel gewoon editeren. En de cellen zijn eigenlijk gewoon wat shapestyles zijn binnen layout. Dus je kan deze dingen nu allemaal makkelijk aanpassen. Je kunt een tekst inzetten. Maar daarna biedt het eigenlijk ook alle functies die je gewoon bent in een Excel of een Word. Insert, delete, merge cells. Dus hiermee kan je nu perfect tabellen maken binnen layout zelf. Maar wat is natuurlijk nog interessanter is dat we gaan zeggen file generate report.
Dit model is spijtig genoeg niet 100% zoals het zou moeten zijn, omdat alle objecten niet genoemd zijn. En dus je hebt gewoon componentengroepen, maar niet dadelijke namen. Maar dat is niet erg. We gaan gewoon even download de CSV doen. En dan krijg ik gewoon de Excel-file. Maar wat kan ik nu ook doen is file, insert, die CSV of een Excel-file. En wat krijg je dan? Wel, de tabel die ik net heb geëxporteerd. Dus dat wil zeggen, als jij een SketchUp model perfect hebt opgebouwd, alle groepen en componenten zijn perfect genoemd, je doet gewoon een rapport op Quantify, dus dat het totale telt, dan krijg je hier automatisch gewoon het lijstje van alle dingen die je nodig hebt om dit ding te bouwen. Die tabel is geïmporteerd, maar die kunnen we ook gewoon verder editeren. We kunnen ook zeggen edit, zodat we het in Excel zouden kunnen editeren. Dus stel je gewoon een eigen Excel importeert, die zou je veranderen in Excel. Wel, wat kan je dan doen is update table reference. En zo haal je ook alle updates binnen of hou je gewoon de live versie binnen van jouw Excel sheet. Dus biedt weer vele mogelijkheden en om jouw layout files nog meer te automatiseren en ook meer informatie in te zetten. Dus we kunnen ze zelf maken of we kunnen ze importeren als een Excel-file of een CSV-file. Een verbeterde manier van selecteren. Een van de dingen die we hadden is dat je had een object en je wou dit verplaatsen, slepen. Zou het kunnen zijn dat je tijdens het slepen andere dingen meenam per ongeluk. Nu gebeurt het niet, want dit is opgelost. Vroeger moest je dikwijls meer in layers werken, de layers gaan lokken, om gewoon te verzorgen dat je niet per ongeluk dingen verkeerd selecteerde of meesleepte waar je het niet wou. Maar dat probleem is nu verholpen door de nieuwe, verbeterde selectiemethode. En dit is misschien de allerbelangrijkste nieuwe feature in SketchUp en in Layout. Het probleem was dikwijls dat je doet een update in SketchUp, je gaat terug naar Layout en dan zag je dat de afmetingen niet meer correct waren of niet gelinkt waren. Nu, de lijnen staan inderdaad nu niet meer correct, maar ze zitten nog wel op de punten en de afmetingen zijn nog wel correct. Nu, stel in SketchUp, ik ga mijn model aanpassen. Wacht, ik ga nog eerst, dus hier een afmeting op, maar hier nog niet. Stel, ik zet hier mijn maat op. Terug naar SketchUp en nu ga ik mijn model aanpassen. Ik ga deze vloerplaat wat kleiner maken. Zo. En nu save ik gewoon mijn model. En we gaan naar Layout. En ik doe Update. En wat zie je? Het model is geüpdate, maar ook de maatlijn is geüpdate. Dus de 2 punten waren verschoven. Die link bestaat nog en de afmeting is aangepast. Ook hier. Hiervoor zaten we daar. Is nu aangepast. Nu, in dit geval, wat zouden we misschien wel moeten doen, is dan uiteindelijk dit een beetje dichter zetten. Maar voor de rest hoeven we dan niet zoveel meer te veranderen. En hier zie je ook dat de afmetingen nog correct zijn. En dan zouden we evenzeer nog gewoon de lijn moeten aanpassen. Maar wat biedt dit als voordeel? Dat als je de workflow SketchUp Layout gebruikt, dat je nu waarschijnlijk nog minder aanpassingen zal moeten doen naar afmetingen toe.
als je je SketchUp model gewoon update in layout. Waarom? De punten krijgen nu een unieke ID. En als we afmeting plaatsen in layout, wordt de afmeting gelinkt aan die unieke ID. Dat wil zeggen, als die punt verplaatst wordt in de ruimte, dat de afmeting dat punt blijft volgen. Dus dat kan ons weer heel veel werk besparen. Wat zijn nog nieuwe dingen? Wel, in 3D Warehouse. Misschien heb je dat al gemerkt, dat ga je ook in 2016 normaal wel merken, is dat 3D Warehouse sneller reageert, beter reageert. Stel, we zijn op zoek naar een bureauopstelling, maar je wilt uiteindelijk weten, is dit wel oké? Dus wat kunnen we nu doen, is hier dit eigenlijk View 3D-icoontje. Nu, vroeger kon je wel een soort slideshow 360 graden rond dat model kijken. Maar doordat uiteindelijk de grafische engine die we in SketchUp hebben ook gebruikt wordt in de browser nu, hebben we zo dadelijk de mogelijkheid om het model volledig in 3D te bekijken, zoals jij dat in SketchUp gewoon bent. Dus ik gebruik nu gewoon Orbit. Ik kan zoomen en ik kan pannen. Dus je kan nu perfect in 3D Warehouse eerst jouw model verkennen. Om te kijken, is dit wel uiteindelijk het model wat ik ga gebruiken. En ja, oké, dan doen we download en wordt het binnengehaald in jouw SketchUp model. Dus ik denk best wel een handige feature dat je nu je model eerst in 3D Warehouse kan inspecteren voor je het in SketchUp binnenhaalt. Dus dat is het grote voordeel met de update die gebeurd is van de grafische motor, dat je nu ook online gewoon bijna hetzelfde ziet als je in SketchUp zou zien. Dit is een nieuwigheid. Dit is geen onderdeel dusdanig van de release, maar is wel een plugin die nieuw is voor SketchUp en van Trimble uiteindelijk zelf. Safaria is een energiestudie lichtberekeningstool. Laat het toe om in SketchUp in eigenlijk bijna real-time gebeuren te analyseren wat is de energieprestatie van jouw gebouw, wat is de belichting in het gebouw. Dus wat we eigenlijk doen is gewoon een model tekenen in SketchUp en je laat Safaria erop los en die gaat voor jou berekenen wat bijvoorbeeld het energieverbruik is, hoeveel energie er naar koeling of warming gaat en hoe het zit met belichting, beschaduwing ook, en waar gaat al de energie bijvoorbeeld naartoe. Dus ook naar lichtberekening kun je perfect gaan analyseren waar is te veel daglicht, waar gaan we schaduw moeten voorzien en waar is het uiteindelijk te donker. Dus het voordeel hiervan is dat het eigenlijk die berekeningen, als je het op een andere manier doet, dat uren duurt voor ze berekend worden. En het voordeel hiervan is Safaria dat het eigenlijk in bijna real-time berekend wordt. Omdat de berekening gestuurd wordt naar heel snelle servers. Dus dat is een mogelijkheid voor mensen die iets of interesse hebben naar meer energievriendelijke gebouwen te ontwikkelen en of meer rekening te houden met omgevingsfactoren. Dus het idee is hiervan dat je eigenlijk gewoon een concept van jouw ontwerp maakt, daar eerst deze tool op loslaat om dan pas de definitieve designbeslissingen te nemen en niet zoals het meestal nu gebeurt is van we designen iets en dan kijken we wel wat het impact is op energie. Dus een mooie tool of een mooie toevoeging aan SketchUp. Oké, dus dat waren zowat de nieuwe dingen. Wat nu wel, je hebt of je kocht recent een SketchUp, wel geen probleem, dan krijg je natuurlijk de upgrade naar 2017. Dus voor iedereen die een geldige maintenance heeft, die ontvangt sowieso in waarschijnlijk volgende week
dan een SketchUp 2017 licentie. Heb je SketchUp 8 of ouder, op zich kan je nog altijd een upgrade doen, die dan uiteindelijk vervangen wordt door een maintenance. En is je maintenance verlopen, kan je natuurlijk nog altijd eigenlijk die terug verlengen, maar dan betaal je een reinstatement fee extra bij. Als je dat wil doen, dan zou ik jou eigenlijk aanraden dit jaar nog te doen, want die reinstatement fee zal volgend jaar heel waarschijnlijk in prijs verhogen. Nog enkele praktische tips voordat je aan de slag gaat. Dus behoud gewoon jouw huidige, dus stel je wilt starten met 2017, oké, maar behoud voorlopig zeker nog jouw huidige SketchUp installatie. Als je twijfelt over de mogelijke, is mijn systeem wel geschikt, run dan zeker eerst die SketchUp tool, check-up tool. En ga ook na, hoe zit het met de plugins, zijn ze al up-to-date. Scalp is up-to-date of werkt perfect. Een andere veelgebruikte plugin is Artisan, die werkt, en Profile Builder, die werkt ook. De enige die nog spijtig genoeg niet werkt is Podium, welke daarin de oplossing door heel veel mensen gebruikt wordt. Maar die verwachten we ook zeer snel een update. Dus denk er gewoon aan, je kan nu wel SketchUp 2017 even uitproberen, maar misschien werken jouw plugins nog niet. Vandaar behoud de huidige installatie. En mijn advies is ook, gebruik gewoon eerst de 30 dagen trial. Dus je hoeft niet te wachten op een e-mail met een licentiecode. Je kan 2017 nu proberen. En dan heb je gewoon 30 dagen trial. Doe dat, gebruik die periode gewoon eerst. En de reden waarom is ook dat als jij je 2017 licentie activeert, dan vervalt na 30 dagen de mogelijkheid om een nieuwe 2016 te activeren. Dus dat wil zeggen, als jij nu gewoon 2016 hebt op jouw PC, die blijft gewoon werken. Maar stel, je koopt binnen 2 maanden een nieuwe PC en je wilt daar 2016 en 17 op installeren, dan zal het niet meer lukken met 16. Waarom? Je kan geen nieuwe activatie meer doen van je 2016 licentie. Dus daarom is het ook handig om de oude installatie zo lang mogelijk behouden, in geval dat je voor een of andere reden toch terug zou willen gaan. Maar denk er gewoon aan, eens dat je 2017 activeert, binnen 30 dagen kan je, of na 30 dagen kan je geen nieuwe 2016 activeren. Bestaande installaties blijven werken. Dus als je die 30 dagen trial eerst gebruikt, dan heb je uiteindelijk 60 dagen tijd om te kijken hoe het met 2017 gaat. Oké, tijd voor vragen. Als jullie die hebben, wil je SketchUp 2017 proberen? Dat kan. Maar nogmaals, ik zou zeggen, als je momenteel een deadline hebt of een project in productie waar je denkt van niet te veel risico's nemen, wacht dan nog even. Maar wil je 2017 wel proberen? Wel, het kan en mag natuurlijk. En via de link die ik net heb doorgestuurd doen. Dus denk eraan, op Windows is het nu alleen 64-bit. Hier kan je ook, en de andere, de check-up tool, die vind je op de andere link die je hebt gestuurd.